Het evangelie van Jezus Kristus zat Markus dat beschreven had. Haadstik 14. Het wie mij 2 dagen Peaske en het feest van het onzware breed. De hegepriesters en de wetleraars bezochten uit te vinden hoe ze Jezus te moek in haar macht krijgen en deermeidje konen. Ze tochten net op het feest, want het moet geen opschoor gaan bij het volk. Doet er in Betanië weer bij Simon de Melaatske in het huis en daar aan tafel lei, kwam er een vrouw met een albasteren flessen vol echte dure nardusbalsem. Nadat ze de flessen openbrutsen hier, geeft ze hem die oer de holle uit. Nou wienen er gewoon die lultjenen waar zijnen, wordt jou nou sok wijsmieten van de balsem. Die balsem hier is wel voor meer dan 300 denarius verkocht worden kennen en dat yield ohne 1 miljoen. Ze wienen poer op haar. Maar Jezus zei, let haar geworden, waarom vallen je me haar lastig? Het is een goede dy't die ze aan mij dien had. Eermen hebben je me altijd wel bij je me. Haar kennen je me goed waan wanneer je maar willen, maar mij hebben je me net altijd. Ja, had dien wat ze koe. Ze had mijn lichaam al in voor balsemen voor de begrafenis. Weer, ik zeg je me, wanneer op een hele wereld het blijd boodschap verkondigen wordt, daar zal ik om haar te bedenken verteld worden wat zij dien had. Toen ging Judas Iscariot, een van de 12 naar de hegepriesters, om hem aan haar een oor te leveren. Die wienen blijd doet ze dat jetten en ze zeiden dat ze hem daarvoor betalen zouden. En hij loerde op een goede gelegenheid om hem oor te leveren. Op de eerste dag van het feest van het onzware breed, de dag van het peaskelaamslachtje, zeiden zijn leerlingen hem, waar wilde jou dat wie heen gaan om het peaskemiel voor jou rij te maken? Toen stuurde hij 2 van zijn leerlingen daarop uit en zei tegen hen, ga de stad in en daar zul je hem dan een man met een kroek water te meten komen. Die moet je me achterna gaan en tegen de eigenaar van het huis dat erin gaat, zei ze, de master vraagt, waar is mijn zeel, dat ik met mijn leerlingen het peaskemiel eten kan. Hij zal je me dan een grote boppenzeel wezen met alles wat er wezen moet. Maak je daar alles voor userij. De leerlingen gingen voort, kwamen in de stad, vonden het krek zat er haren zijn hier en maken het peaskemiel rij. De jongens gingen Jezus daar met zijn leerlingen heen. Doet ze bij de tafel lijnen te eten, zei Jezus, weer, ik zeg je me, een van je zal mij uitleveren. Een die nou met mij eet. Daar begonnen ze moeilijk onder te worden en elk veroor zei tegen hem, ik dacht net, wel? Hij zei tegen haren, een van de 12, een die met mij zijn breed in de panne dipt. De meisjeszoon gaat wel heen, zat oor hem beschreven stiert, maar weet die man terug wat de meisjeszoon ferret wordt. Het hier beter voor hem west als er nooit binnen wie, die man. Onder eten nam er breed, zegene het, breek het, joeg het haren en zei, neem dit is mijn lichaam. Toen nam er een beker, spreek het dankgebed uit, joeg haren de beker en alle jaren dronken ze daaruit. En hij zei tegen haren, dit is mijn verbondsbloed, dat voor gans meisken vergeten wordt. Ja, ik zeg je me, ik zal net meer drinken van de vrucht van de wijnstok aan die dag, dat ik die niet drinken zal in het koninkrijk van God. Nadat ze de lofzang zongen hienen, gingen ze naar de Olivenberg. Jezus zei tegen haren, je zullen alle jaar stroffelen. Daar stiert eens in de schrift, ik zal de hoeder slaan en de skiep zullen verzillen rijtje. Maar na mijn verriezenis zal ik je me vooruit gaan naar Galilea. Toen zei Petrus tegen hem, al stroffel je ze ook alle jaren, ik net. Jezus zei tegen hem, weer, ik zeg die, joert nog, in deze eigenste nacht zult 3 keer zeggen dat ze mij net kenste. Nog eer te gewoon 2 keer krijt had. Maar mij nog meer klam hadde Petrus uit, al moet ik maar jou sterren,
ik zal nooit zeggen dat ik jou net ken. En zo praten ze alle jaren. Ze kwamen op een stad dat Getsémané heet. En Jezus zei tegen zijn leerlingen, gaan hier zitten, wilst ik bid. Petrus, Jacobus en Johannes namen mij en hij begon tegen en heisteren en mismoedig te worden. Hij zei tegen Herren, mijn hart is vol vertreed, als zou ik sterren. Blijf hier en wees wacht. Doe gang er een eindje verderop. Liet hem oer de grond vallen en bidden dat die oren hem voorbij gaan mocht als het mogelijk weer. Abba, Heit, zo bidde er, jou hebben alles in de macht. Laat deze beker mij voorbij gaan. Maar net wat ik wil, maar zat jou het willen. Doet hij waarom kwam, voen er haar in een sleep. Hij zei tegen Petrus, Simon, sliepst u? Koes net 1 uur wekker blijven? Blijf wekker en bid dat je me net in gevaar van zonde rijdt. De geest wil, maar het lichaam is zwak. Weer gang er voort en bidden mij dezelfde woorden. Doet er waarom kwam, voen er haar weer in een sleep, want de eigen wienen haar zwier. Ze wisten net wat ze zeggen zonen. Hij kwam nog een tweede keer en zei tegen haar, sliepen je me nou maar terug en rest uit. Voor mij is het tijd. Het is zover. Sjoch, de mensenzoon wordt oorleveren in de handen van de zonders. Toe, kom rein, mijn verrieder is dichterbij. Hier die woorden nog net zijn of daar wie Judas al, een van de 12, en bij hem een binde volk met zwudden en stokken. Ze wienen daarop uitstuurd door de hegepriesters, de wetleraars en de oudsten. De verrieder hier met harren een teken aanpraat. Dy't ik een tuut jou, die is het. Pak hem aan en breng hem voort onder scherp taffersjoch. Hieroen rucht op hem ta en zei, Master, en joeg hem een tuut. Ze sloegen de handen aan hem en houden hem vast. Een van de omstanders liet het zwart, houde op een feind van de hegepriester in en sloeg hem een eer aan. Toen zei Jezus tegen Herren, als gong het om een rover, zo ben je hem daarop uitgaan om mij met zwudden en stokken te vangen. Die aan die wie ik bij hem en joeg onderjocht in de tempel. Toen hebben je mij geworden litten, maar zo moest de schrift uitkomen. Toen lieten de leerlingen hem alle jaren in de steek en namen de wiek. Maar een jongfeint ging hem achterna, die hij een linnense doek om het blete lief. Ze wouden hem pakken, maar hij liet de doek los en naaide de naken uit. Ze brachten Jezus bij de hegepriester. Daar wienen alle hegepriesters, oudsten en wetleraars bij waar komen. Petrus volgde hem van vieren, want in het voorhof van de hegepriester. Daar zit er bij het dienstvolk en warme hem bij het vuur. De hegepriesters en het hele Sanhedrin bezochten een getuigenis tegen Jezus te krijgen om hem deeltje te kennen, maar ze vonden niet. Wel brachten ietelijken een vals getuigenis tegen hem in, maar de getuigenissen wienen net meien waar in het liek. Toen gingen enkele lui staan en brachten als vals getuigenis tegen hem in, wie hebben hem zeggen jet, ik zal die tempel, die toch meest handen maken is, afbreken en in 3 dagen een oren in zonder meest handen opbouwen. Maar ek hierin strikten haar getuigenissen net meien waar. Toen joeg de hegepriester hem oorijn, roen naar de middenta en vrege Jezus, jou geen antwoord. Wat getuigen deze mensen tegen jou? Maar Jezus hoorde hem stil en joeg geen enkel antwoord. Toen stelde de hegepriester hem nog een vraag en zei, binnen jou de Christus, de zoon van hem die het heeg te prijzen is? Jezus zei, ja, dat ben ik. En jullie zullen de mensenzoon zitten zien rechts van de almacht en komen zien met de wolken van de hemel. Dus kwodde de hegepriester in klein stikken en zei, waarvoor hebben we nog verlet van getuigen? Jullie hebben de godslaster jet. Wat denkt jullie? En alle jaren spreken ze het deervonnis over hem uit. Gewoon begonnen hem te bespuien, dienen hem een blinddoek voor, joegen hem stompen en zeiden, profeteer je rus.
De wachten sloegen hem ek. Wils Petrus onder in het voorhoofd zit, kwam er een van het tjenstvamen van de hegepriester. Doet ze Petrus vernam, die hem ziet te warmen, zag ze hem strak aan en zei, Jo wienen ek bij de Nazarener, bij Jezus. Hij ontstreed haar dat, mij te zeggen, ik weet van niet, en begreep net wat Jo bedoelde. Doe roener voort naar het pottenhuis sta, en daar kraaide een guanne. Maar het vanke zag hem dere, en zei nog eens tjen die der wienen, hij is ek een van haren. Petrus zei weer, nee. Een setje letter zijn het gewoon van de omstanders, tjen Petrus, ja wis, jo binnen een van haren, jo binnen ommers ek een Galileër. Maar hij begon te vlokken en te zwarren. Ik ken die man net, dat je me toe hebben. Voor ternij kraaide de guanne voor de tweede keer. Toen kwamen Petrus de woorden van Jezus in zin. Hoe Jezus tjen hem zijn hier, eer de guanne 2 keer kraaid had, zoals 3 keer zijn hebben, dat mij net kenste. En hij begon te schreeuwen.